Alle Frieske steden, dwarpen en woordschippen krijgen een eigen app. Joet binnen de apps voor de Alve steden presenteren. Maar de apps kun je op de smartphone toeristische en oren nieuwsgierige informatie over de Frieske plakken vinden. Reorganisaties bij bouwbedrijven moeten volle vlotter afhandelen worden om een faillissement te voorkomen. Nevens Martin Cornel van Bouwend Nederland, afdeling Friesland, verliest een bedrijf door trage reorganisatie nog meer yield en gaat het failliet. Juist ging bouwbedrijf Kramer in Sint-Niek failliet. Zontje mensen krijgen dien. Manon Skeepstra is juist de taak koningin uitroepen op de Vrouwelijks BC in Weidem. Thierry Marsjoukje Visser en Iris van der Veen wonnen de finale met 4 omien en 6-2 van Rianne Vellinga, Marieke Bekkers en Miranda Scheffer. We hebben gewonnen en daar gaat het om. Daar ben ik echt helemaal super blij mee. Shorttrekker Shinky Knecht kan voor eerst net trainen. Hij wordt Jood opereerd aan de knibbel. De shorttrekker zit midden in de tarriering op de Olympische Spelen in Sochi. De bontegeester maakt het hem voor eerst nog geen zorgen over zijn deelname. Hij hoopt het vlug weer fit te wezen. Joen en vannacht rijstig waar. Kans op mist. De temperatuur is een graad als 4. Morgen lost de mist gauw op. De zon is kient en het kan 26 graden worden.